Het Limburg Sinterklaasjournaal, met 3 keer per week een mooi verhaal. Marjolein vertelt ons graag wat er is gebeurd vandaag. Gebeurd vandaag, gebeurd vandaag. Fons en Frida, de wedstrijd voor Sint. En iets met een circustent. Kom, help de Sint en zijn Piet de vriend. Denk goed wie je bent als Piet de kind. Het Limburg Sinterklaasjournaal, met 3 keer per week een mooi verhaal. Marjolein vertelt ons graag wat er is gebeurd vandaag. Gebeurd vandaag, gebeurd vandaag. Fons en Frida, de wedstrijd voor Sint. En iets met een circustent. Kom, help de Sint en zijn Piet de vriend. Denk goed wie je bent als Piet de kind. Pizza Piet, Pietje Petit, bakker Piet, hakker Piet, Pietje kleur, Pietje zeur, pepernoten Piet, frikandellen Piet, bak Piet, kleur Piet, malle Piet en zeur niet. Tover Piet, cirkel Piet, tover cirkel Piet, Piet, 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 tover Piet, cirkel Piet, tover cirkel Piet.